van hot naar her naar hort. Ik vroeg je in het haaste voor even te staken. Jij antwoordde, ja maar het leven is kort. Ik zei, dat is geen reden het nog korter te maken. Ik was soms aardig, soms kortaf, als jij me zag onder de mensen. Jij zei, die ander verdient geen straf. Stel vragen, verleg je eigen grenzen. Ooit waren we begonnen onze zielen te ontbloten. Overweldigd door blijdschap, afgewisseld met pijn. Met strepen om op te staan, die korter bleven dan onze voeten. De tijd verstreek, ons beide werelden werden groter. Dat schijnt toch een helder criterium te zijn. Van menselijkheid ontstegen aan drammen en moeten. Dan blader ik even. Tot ik aankom bij fantoompijn. Je melodieuze stemgeluid, je heldere, snel doorziende ogen, je creatieve denkvermogen, je warme, sensuele huid. Je handen schuchter op mijn lijf, de mijne gretig op het jouwe, vooruitsnellend op het vertrouwen. Ik dacht, dat groeit wel, als je blijft. Jouw hele wezen in mijn hart, mijn buik, mijn benen en mijn armen. Contact dat mijn ziel verwarmde, sterker dan het fysieke part. Jij zei, laat dit een droom zijn. En wat mij rest, is fantoompijn. Als moderne, naar wederzijds begrip enzovoort enzovoort strevende man van deze tijd, heb ik enige kanttekeningen bij een welbekend archetype. Daarom is dit geenszins Genesis. Adam was een idioot. Nog plukken we de vruchten. Jij liet me die lekkere appel zien, verweet hij zijn vriendin. Jouw schuld, want ik had geen weerstand, tiran van het gezin. Het verhaal ontzegde het aan Eva zelf haar hart te luchten. Tussen haakjes, die appel, hè, die was op zich onschuldig. Kennishonger is zonder zonde, een eigenschap van mensen. Maar zonder boom des levens ontgaan ons kansen en grenzen. En priesters door de eeuwen heen verslikten zich veelvuldig. Lilith ondertussen deed uit voorzorg een stap opzij. Zij bruiste van het leven, wilde een volwassen man. Adam ziende besefte zij, dit worden zware tijden. Eva bezag zij met compassie en het liet zich niet vermijden dat Adam hen eens in bed aantrof. Daar schrok hij danig van. In koor, ik ben geen lesbo, maar zij is meer mans dan jij. Harten. Misschien is mijn hart een vlinder en dat van jou een kaars. Sinds ik je ontmoette is mijn binnenste vol leven. Jij hebt me intussen menige waarschuwing gegeven. Voor je ogen lapte ik die gewillig aan mijn laars. Misschien is mijn hart een kaars en dat van jou een vlinder. Met herinneringen aan een ooit doorstaande vleugelbrand. En schuif je nu al dat wat niet op de plank past aan de kant. Omdat het vaag doet denken aan iets wat je je herinnert. Ik wil intense dingen zo mooi maken als maar kan. Mijn hart raakt in de war wanneer jij daarvoor wegloopt. Is ongelovig blijven rast wanneer je dan verklaart. Dat jij die sterke liefde toch graag nog een keer ervaart. En als ik je dan roep en jij doet of ik in de weg loop. Dan is mij nog slechts duidelijk. Ik snap er niets meer van. Metamorfosen. Je
bent het hondje op de achterbank dat omkijkt naar alles wat beweegt. Iedereen eraan herinnert dat hij leeft. In het voorbijgaan oogst je terloopse dank. Je bent de kat die langs dakgoten zwerft, avontuur in de hele wereld ziet. Op jezelf, want volgen kan men je niet. Het is je aard dat je je kennis alleen verwerft. Je bent de fuut die statig zwemmend pronkt, die alle blikken op zich haalt, dan duikt en slechts een waterkring achterlaat. Niemand weet waar en wanneer je weer boven komt. Ik accepteer het lot dat een fuut soms in een vis verandert. Maar moet dat daar waar de stroom langs een fabriek meandert? Prinses. Een echte prinses behoeft geen koets. Zij vertrouwt op haar armen en benen. Zij heeft geen onnodig lange tenen, maar pak haar niet onverhoopt een poets. De goedheid van een prinses is geen zwakte, geen valse belofte in haar genegenheid. Vroeg of laat heeft zij zichzelf bevrijd van een ieder die haar vrijheid afpakte. Onze kennismaking was een verhaal apart. We blijven niet waar we zijn gekomen. Zij straalt in mijn wereld, al weet ik niet waar. Zeker de helft van al mijn ontmoetingen met haar verfraait vele landschappen in mijn dromen. En ik heb geen kennis buiten mijn hart. Nou, wordt er wel eens over gespeculeerd hoe handig het zou zijn als we wat meer over telepathie zouden beschikken. Ook hier heb ik weer enige kanttekeningen bij. De telepaat toetert. Menigeen droomt wel van telepathie, maar als het is met gevoelens gebeurd, best slechts de lach om de vraag die maar zeurt, welk gevoel kwam eigenlijk van wie? Heeft hij of zij hier iets mee op het oog? Is het pijn die zich niet anders laat uiten? Scheuren mijn wanden tussen binnen en buiten? Moet ik gewoon naar een cardioloog? Bevestiging komt soms wel, achteraf. Dan weet ik ineens wat ik had moeten zeggen en waar mijn aandacht werkelijk rust. Steeds pijnlijker ben ik mij ervan bewust. Steeds duidelijker laat het zich niet weerleggen. Telepathie is een kosmische grap. Ik heb er nog één, maar als de tijd om is. De tijd is om, dus die kan je dan straks naar de pijp.